Mijn ode aan de vrouwelijkheid. Schoonmoeder. Ze is mijn enige levende lijn met hem. Uit haar schoot als as vervlogen. Pot verwijt ketel overtreft ze zichzelf in kaatsballende vaardigheden. Blind aan één oog en het andere geslepen aan haar spiegelbeeld waarin ze alleen hem ziet. Allebei behept met koala-kwaliteiten die ze liever flegmatiek noemen. Laten zich het liefst als aalscholvers verwennen door de zon en kruipen traag als luiaards door de dagen. Jagen is aan hen niet besteed. Vliegen vangen zonder zich te verplaatsen of van hun plek te komen is meer hun ding. Beslommeringen een vloek. Alle soesa een bezoeking, eenvoud en gemak tot levenswandel. En wie dat betwist of hen tot daadkracht wil bewegen, krijgt de toornige adem in het gezicht. Er deugt ook al niets van de lichtzinnige verpleging. Zorg wordt ontmanteld om te sarren en autonomie is een valse litanie. Een roep om hulp wordt aandachtsroes, de ander tot handelende noodzaak gemaakt. Heb je nu eindelijk zijn as meegebracht? Zij is zijn levensader. Haar schoot het museum van zijn ontstaan. Gast a posteriori. Uit de lade van het nachtkastje gluurt genot zonder hoofd. Een anonieme lijvigheid met gat. Je wilde het leuk hebben als ik niet beschikbaar was op hondsdagen die jaren werden toen de verwelkte levensfase intrad. Tijden van slepend geheig, het vruchteloze zweet, stroperige geilheid zonder gevolgen. Van hoofdse liefde alleen kun je niet leven. Ongemerkt brokkelde er land af, welden er poelen om ons heen. Van kolkende stroom tot slotgracht. We werden eilanden met een afgestompt besef van schoonheid, ver van de kust. Het kussende zand tussen de geoliede bilnaad. Dit is jouw erfstuk. Jouw terugkeer naar de wuivende jeugd van konthoog gras en fietshok donkere wellust. In de lade als appel voor het herfsttij opgeborgen. Gezichtsloze minnares. Meer en meer het. Een object dat zich in mijn omhelzing wringt als ongenadige herinnering. De kanker doodde ieder plezier. Stiekem graaf ik het weggemoffelde evenbeeld uit je lendenen op. Ten slotte, ja. Ik moest even zoeken, maar ik heb hem. Lichtomwenteling. De vrouw als indicator voor een gezond ecosysteem op paden en lanen. De otters van de stad onderzoeken de plekken waar niemand wil komen, zoals donkere tunnels, verlaten plantsoenen en spaarlampverlichte pleinen. Of neem nou het zwarte gat achter het kerstboomverlichte bruggetje waar menig verkrachter zijn prooi opwacht. Wat helpt zijn subtielere lichtovergangen, goed onderhouden groen, waarbij je kunt zien wat het daglicht niet kan verdragen en bootcampklasjes voor de sociale controle. Als madame zich in de publieke ruimte senang voelt, is het een prettige plek voor alle paradijsvogels van fragiele snit. Het hoeft niet Barbie roze te zijn wat er blinkt en er wordt niets van de man afgepakt zolang hij zijn ogen in de zak en de pik achter de rits houdt. Als hij maar gezichtsherkenning draagt, zich in het volle licht tot voyeur bekent. Pas als laatste redmiddel worden schuinsmarcheerders, boemelpetrussen en stratenlokkers opgepakt en met busjes naar asiel, reservaat of heropvoedingsgesticht gebracht.
Nou mannen. Dit was Jolie zei. Het is pauze.